Está. Então, o que é que se passa agora? Yo, autootje. Vandaag ga ik hem starten en hopelijk mee rijden. En hopelijk remt hij een beetje. En dan breng ik hem naar Anibal hier in de plaatselijke garagehouder. En dan kijken of hij de laatste dingetjes kan fixen. Zodat hij weer lekker de weg op kan. Kijken of dit water heeft. Yep. Hartstikke mooi. Best wel vol. Nou, autootje. Ik ga even wat dingetjes opschuiven waarvan ik weet dat Anibal daar sowieso even naar moet kijken. Oh nee, altijd de verkeerde kant. Hier zit dat bij de Lada. Ha. Ploep. Oh, de ruitenwisser heeft zijn eigen leven. Ik hoop dat hij remt. Even achteruit. Als hij niet remt. Oh, zit hij wel eens achteruit? Kijk, deze. Hoe moest het die ook weer staan? Ja, dan moet ik even opzoeken hoe die kleine pookjes moeten staan. Die kleinste pook moet helemaal voorin en die achterste pook moet helemaal naar achteren. Dan is die normaal. Hij rijdt. Even sturen. Oh mijn god. Oh. Kijken of hij remt. Oeps. Hij remt een soort van. Naar voren. Ik word echt helemaal vergast hier. Ik zou ook wel zachte banden hebben. Hij rijdt voor het eerst weer. Spannend! Alles tegelijk. Oeh! Daar gaat de tractor. Depois acho que também parece-me que este. Consegues ver aí? Sim. Como é que chama essa parte? É rótula de suspensão. Menina. Esse já está vazio. Tá. Só deu por uma vez. Cecília, Olha a lixinha. mas ela está aqui ou não? Um bocadinho. Esquisito. Está bem, está bem. Tá, não tá? Como é que se passou? Também não sei. Também achei que estava tudo normal. Está. Então, o que é que se passa agora? Essa está fixe. Então deve ser o alternador. Não, o alternador está bom. Ah, ok. Vai carregar. Ah, ok. A 387.
Uma bateria que está completamente descarregada. Ok. Queres que eu seguro? Segura ali. Pode ser ali. A bateria deve estar aí danada. Oké. Te voet terug. En kijken of Annibal de dingetjes voor elkaar krijgt. En dan hoor ik het wel wanneer die belt. Leeg. En dan moet ik eigenlijk de Papa Piaggio hier neerzetten. Misschien ga ik dat wel even doen. Huh? Ja. Ja? Ben je erin nog? Gaat-ie, nieuwe APK. Annibal. Hij is door de keuring. Woehoe! Was dat? Zo groot. Nou, laten we kijken. Gaan we erin? Wauw.